Beste mensen, ik feliciteer Kerkrade, ik feliciteer Rolduc. Ik feliciteer jullie allemaal dat we hier al een trein in Kerkrade gekregen die naam met trots gaat rondrijden. Dankjewel. Op donderdag 1 februari werd de Abdij Rolduc-trein van vervoersmaatschappij Arriva officieel geopend in Kerkrade. De Abdij Rolduc-trein is één van de 14 namen die door Limburg koetst en daarbij een cultureel signaal afgeeft aan reizigers met het openbaar vervoer. Er wordt ook een treinstel ingericht en daar kunnen mensen al een kijkje nemen van wat Rolduc is. En zeker vandaag de dag. Omdat mensen vaak een beeld hebben van oh, dat is alleen een priesteropleiding of een ouderwetse abdij. Nou, dat is echt iets wat midden in de samenleving staat. Heel veel historie herbergt en daardoor ook heel interessant is om te bezoeken. Arriva wil daarmee aangeven dat wij mensen verbinden. We verbinden ze in hun woonreis, in een woon-werkreis. En nu ook met deze mooie bestemmingen, maar ook in de sfeer van de trein. Dus dat is het nut daarvan. Voordat de namen eind november bekend werden gemaakt, konden de burgers in een namenwedstrijd suggesties inbrengen. De namen van de verschillende treinen zijn dan ook heel divers. We hebben een wedstrijd gehouden waarbij reizigers konden aangeven wat bestemmingen waren waarvan zij vonden dat die op een trein hoorden. Vervolgens is er een shortlist gemaakt en de 14 meeste stemmen die hebben gewonnen. Dus dat is de diversiteit. Soms is het een natuurgebied, de andere keer een culturele locatie of soms heeft het historische waarde. Dus omdat mensen dat allemaal verschillend belangrijk vinden, zijn dat ook allemaal verschillende thema's. Je moet het ervaren. En je ervaart het alleen als je naartoe gaat en dat je de sfeer beleeft van het hele mooie complex. En als we dat op deze wijze nu wegbrengen via het treinverkeer, samen met ons, met de andere attracties in deze stad, dan complimenteer ik Rolduc en vooral Arriva met de wijze waarop jullie het samen hebben opgepakt. Allebei proficiat. En na het borrelen was het dan zover, want burgemeester Jossom mocht het figuurlijke lintje doorknippen in de vorm van de digitale knop die de schuifdeuren van de trein opent. Vindt u het belangrijk dat de naam vermeld staat op het vervoer in het Limburg? Ja, vind ik wel. Dat weten ze ook wel. Abdij Rolduc is dat ze naar Kerkrade moeten komen. Kijk, we hebben nu het eindstation, is in dit geval de lijn. Maar dan begint eigenlijk pas de reis door Kerkrade bij de Big Five, dat is de Roda Boulevard. En daar hoort ook dit museum bij, maar ook Abdij Rolduc.